Ik gebruik een primer van Catrice. Dit is de Prime & Fine Guilty Look Primer. Het is een oranje primer. Deze breng ik aan met mijn vingers. De foundation die ik gebruik is van Catrice. Dit is de Nude Illusion in de kleur Nude Beige. Dan gebruik ik een allround coverstick van Catrice en dit is de kleur Sand. Als poeder gebruik ik de All Matte Plus Powder van Catrice. Dit is een transparante poeder. Wat ik erg leuk vind bij deze poeder is dat in de poeder mat staat ingebekend. Ik gebruik de Sun Glow Matte Bronzing Powder van Catrice. Dit is de kleur Deep Bronze. En ook hier zie je in de poeder Sun Glow ingebekend staan. Daarna gebruik ik de Defining Blush van Catrice. Dit is de kleur Tink Pink. Als highlighter gebruik ik de Made to Stay Highlighter Pen van Catrice. Deze heet I Like. Dan gebruik ik mijn wenkbrauwpoeder in de kleur Dark Brown. Over de wenkbrauwpoeder breng ik de Lash Brow Designer van Catrice aan. Dit is de transparante versie.
Dan gebruik ik een oogschaduwbasis van Catrice, de Prime and Fine Eyeshadow Base. Voor oogschaduw kies ik het Absolute Matte Eyeshadow Palet van Catrice. Voor mijn ooglid gebruik ik de tweede kleur uit dit paletje. Dan gebruik ik de derde kleur uit dit paletje voor de arcadeboog. Voor de buitenste ooghoek gebruik ik de vierde kleur uit dit palet. Daarna blend ik de kleuren nog een beetje door elkaar heen. Dan is het tijd voor de eyeliner. Ik gebruik de eyeliner van de limited editie Dolls Collection van Catrice. En dit is een matte dip eyeliner. Het oogpotlood dat ik gebruik is van Catrice en dit is de Liquid Metal Gel Eye Pencil. De kleur is Black Stage. De mascara die ik gebruik is ook uit de Dolls Collection en dit is de Glamour Doll Mascara. Het lippotlood is van Catrice. Het is het Long Lasting Lip Pencil. Hij is waterproof en hij heet de Perfect Pinkini. Daarna kleur ik mijn lippen in met de Smoothing Lip Polish van Catrice in de kleur Rosewood Ipsy Cold. Dit was het dan, de make-up look. Ik hoop dat jullie het leuk vonden en ik zou zeggen tot de volgende video. En bedankt voor het kijken. Doeg!